Nu kregen we laatst van kijkers een vraag die zeiden... is er binnenkort eens een keer weer een Peter Beense en Friends party? Nou, ik heb al gezegd, kijk, het is natuurlijk een moeilijke tijd, sowieso. Ik ben er met 25 jaar, mijn jubileum heb ik gevierd. Ik denk nog 2 jaar zitten we naar 30 jaar. En ik denk dat ik wel rond die tijd sowieso wel weer iets ga organiseren. Dat wel. Ja, Peter Beense en Friends was wel een jaarlijks terugkerend feestje op een gegeven moment. Ja. Maar ja, ik bedoel, dat zeg ik al nogmaals, het zijn andere tijden geworden. En het is allemaal wat rustiger, wat minder. En je neemt wat minder risico's. En, maar ik vind wel, het is nog steeds iets wat ik graag doe. En graag met andere artiesten bezig ben. Dus ja, je weet het nooit. Dus als morgen iemand belt en die zegt ik neem het risico over, dan zeg je direct ja. Dat denk ik wel, dat ik ja zeg, ja. Ja, dat zeg ik al. Er zijn niet zoveel meer mensen die zomaar even 1, 2, 3 hun portemonnee trekken en zeggen van ik neem het risico allemaal. Dus,